zullen eens naar de treasuregrat gaan. Hier gebeurt de magie. Hallo. Hier is waar dat er gewerkt wordt. Hier is waar wij ons dansjes doen. Kom maar mee verder. Dan het belangrijkste gedeelte, dat is hier. Hier wordt de muziek gemaakt. Dat is echt waar dat de magie eigenlijk echt gebeurt. Wij zijn Party Trashers. Wij zijn eigenlijk een collectief van verschillende artiesten. Dat is eigenlijk begonnen omdat wij gewoon vrienden eigenlijk, maar allemaal hebben wij een ander aspect van kunst dat wij beoefenen. Wij zijn met vijf. Ikzelf ben Glenn, maar in de Party Trashers ben ik Hylis, de alien. Laura, dat is de piraat van de Party Trashers, genaamd Jimmy Kidd. Dan is er ook nog Thomas. In de Party Trashers is hij de Princess of the Scheld. Dan is er nog Dennis, Cretina, de Vampire Mermaid. En Tessa, zij is Diamant, de stem van de Party Trashers. Hylis noticed that the people had lost their interest. So he disguised himself. Het creatieproces, dat wordt niet afgesproken, dat is gewoon natuurlijk tussen ons allemaal. En iedereen heeft zijn bijdrage en iedereen heeft zijn eigen talent. Jij bent je muziekskills meer en meer aan het ontwikkelen. Jij hebt je muziekskills, ik heb mijn muziekskills. En we leggen dat samen. Maar tegelijkertijd maak jij al die grafische dingen en zijn die video's ook bij u. En is Dennis choreograaf en make-up artist. En iedereen heeft zo allemaal specialiteiten. En letterlijk van begin tot einde doen we alles zelf. Omdat, ja, waarom zou je er nog iemand anders bij betrekken? Ja. In de drag queen cultuur ziet je dat ook, dat er eigenlijk een house is. En dat is ook een beetje wat wij zijn. Maar wij zijn niet... Eigenlijk zijn wij geen drag queens, het is echt een levensstijl. We zijn wel drag queens, allemaal persoonlijk eigenlijk. Maar party trashers, dat gaat niet per se om de mooie make-up. Dat gaat eigenlijk een levenswijze van zijn wie dat je bent en doen wat je leuk vindt. En wij doen dat eigenlijk bijna elke dag. En dat is gewoon leuk dat dan op podium kan samenkomen. Het is ons doel van het leven, onze missie. Onze missie. Bij mij toch. Gaan. De plaats is leeg. Kijk hoe goed. Ah, dat is wel echt heel goed. Hoe heb je dat ingestoken? Een lampje, ik ga dat wel gaan doen. Maar dan moet dat wel zo opzetten terwijl je dat kostuum nog niet helemaal aan hebt. Dat is wel heel goed, hè. Ik wil deze, denk ik. Mag ik deze doen? Natuurlijk. We zijn allemaal, eigenlijk niet allemaal, een zangeres is gewoon straight. Ja, dus ik weet niet of dat wij per se queer zijn, als in de boodschap dat wij willen overbrengen, maar we zijn dat wel, gewoon omdat dat is wie dat wij zijn. Dat is ook iets waar dat wij wel voor opkomen, dat je echt gewoon mocht zijn wie dat je wilt zijn. En zonder dat daar commentaar op moet komen, want dat is nog altijd, dat wij merken na een optreden, dat wij echt fysiek en verbaal worden aangevallen om wie dat wij zijn. En dat is net hetgeen waar wij willen tegenin gaan. We worden daar soms op bekritiseerd van dat wij zo uitbundig zijn, zo hard leven, zeg ik maar wij zijn daar super gelukkig in. Dat is eigenlijk een boodschap die dat wij ook naar andere mensen willen overbrengen, van zij gewoon wie dat je bent en leef.